Als je wilt innoveren, dan kan je beter dus elkaar opzoeken en naar elkaar luisteren en zien hoe je met elkaar daar gebruik van kan Maar maken, daarom dan zei dat je het gaat uitsluiten. Ik heb nu een nieuwe iPhone. Was ik Amerikaan geweest, dan was AI geïntegreerd in mijn nieuwe iPhone. Nu, omdat het anders te veel marktmacht is, word ik dus gewoon achtergesteld en moet ik apart apps downloaden, omdat ik gewoon niet volledig gebruik mag maken van de functies die Apple mij wil bieden. Maar wat maakt Dat Europa is toch een daarvan? tekortkoming. Maar dat is toch geen probleem om een app down te loaden? Nee, maar het is toch veel mooier als ik ben een gebruiker. Hè? Het is toch veel mooier dat ik alle services. Het zou toch gek zijn dat ik een auto koop en dat ik gewoon van een ander merk iets bij moet kopen, omdat Europa voor mij bedenkt dat ik het niet volledig Maar mag die gebruiken. auto moet veilig zijn. Die En die auto auto moet moet voldoen aan onze standaards als je dat wil kopen of verkopen in Europa. En dit is precies hetzelfde. Wij vinden als Europeanen, via een volstrekt democratisch proces, dat wat wij in onze markt aanbieden, al helemaal als het om jonge kinderen gaat, moet voldoen aan een aantal veiligheidsvoorwaarden. En dat voldoet het nou niet meer. En dat gebeurt, nou ja, dat is dus nu. Dat wordt nu onderzocht. En wat wij absoluut niet mogen hebben, is dat wij nu straks gaan doen aan digital appeasement. Omdat wij bang zijn dat als wij toch wel maatregelen gaan nemen, omdat Musk of Facebook Meta zich niet aan de wet houden, dat we bang zijn dat Trump gaat zeggen, nou, dan komen er represailles. Nou, dan gaan we zeggen, oké, dan misschien gaan we dat versoepelen. Dat mogen we echt niet hebben. En dat is onze rol als Europarlementariërs, dat is onze rol als Europese Commissie, om daar heel, heel erg scherp op te zijn.